Zonder baard ben ik ook geboren. Dus dat zou er wel goed moeten komen. Zonder baard kan ik ook dood. Lowlands of Pinkpop, dat vind ik echt een hele moeilijke. Ik weet dat de allereerste keer dat ik op Lowlands speelde, toen opende ik zondagochtend in de India. Dat is echt de klassieke spot voor singer-songwriters. Dat was wel heel speciaal. Lowlands kwam ik zelf als bezoeker. En op Pinkpop ben ik nooit als bezoeker geweest. Dus ik denk toch dat ik dan kies voor Lowlands. Maar haar of scheren of nooit meer zwart dragen? Ik wil wel zwart kunnen dragen. Ja, ik kies dan toch voor mijn baard en mijn haar eraf. Zonder baard ben ik ook geboren. Dus dat zou er wel goed moeten komen. Zonder baard kan ik ook dood. Ik heb één shirt. Dat is een wielershirt. Zo roze als je een shirt maar kan bedenken. Zo roze is dat. Maar die doe ik nooit aan. Verder is alles zwart. Dit is echt een heel makkelijk dilemma. David Bowie of Arcade Fire? David Bowie. Die man heeft zoveel betekend voor popmuziek. Ook voor Arcade Fire trouwens. Ik ben opgegroeid met David Bowie toen hij Let's Dance uitbracht. Voor mij is die plaat heel belangrijk, omdat dat mijn eerste kennismaking met Bowie was. Dus ik draai die nog wel veel. En zijn ene laatste plaat draai ik ook nog wel veel. Valentine's Day bijvoorbeeld, die song vind ik erg mooi. Een jaar lang staat mijn album op nummer 1 of ik win de Tour de France van 2019. Als het er allebei zou kunnen, dan zou ik er nog steeds voor kiezen dat mijn album een jaar lang op nummer 1 staat. Kijk, wielrennen is een grote passie voor mij. Maar muziek, dat ben ik. En mijn platen, dat is mijn DNA, daar zit ik helemaal in. Dus ik vind dat is niet te vergelijken met wielrennen. Altijd een cactusnaald onder je duim of in janken uitbarsten als je bij de kassa iets afrekent. Ik denk dat je daardoor in fantastische situaties terechtkomt en hele leuke mensen tegenkomt. Dus ik kies dan voor dat laatste. En een cactusnaald onder je duim, daar moet ik echt niet aan denken. Huilen is gewoon het is iets heel normaals. Ik doe dat ook wel. Maar dan is het wel vaak om of iets heel verdrietigs of iets heel moois. Maar voor de kassa staan en in huilen uitbarsten, als ik moet afrekenen, zou ik niet van nature doen. Ik heb een dilemma voor de volgende kandidaat. En het is een heel naar dilemma, vind ik zelf. Of je beide handen kwijt, of je stem kwijt voor de rest van je leven.